Er zijn meer oorlogen dan de mensen, toch? Propaganda. Oeganda is een mooie land, jongen. Oeganda is een hele mooie land. Opvatting van de safari. Ja, en Oeganda is onderdeel van safari, toch? Safari is groot, man. Het is leuk dat je als een koepelkerk. Sudan is ook onderdeel van de safari, toch? Middeleeuwen middeleeuwenbeschouwing. Die konden ze ook toepassen op het fascisme van de Tweede Wereldoorlog. Dat zijn exorcisme gevangenheid. Extravagante gevangenis. Nee, afgetreden is. En Nou, komen te staan. dat mag niet, man. Een soort leven. Dat mag niet. Die jongens mogen niet moeten alleen optreden. Wij zijn er weer en het gesprek gaat over centralisering van mentale participatie. Toch? Markering van de belangrijkste doelen van mentale partie. In pace en voor de vrijheid, bevrijding van de vrije oneindigheid. Je moet wel allereerst een figuur hebben waarvanuit je dus hier kan gaan projecteren. We gaan zo naar de, we go to the dance area. Constructief, creatief, colorisch bijvoorbeeld. Wijsheidsbeeld hebben, wat je introduceren wilt. He's talking all the evening English over Colorado. Totem opleveren in de maatschappij. Yeah. So we're gonna make a short description of Colorado. Ben ik als leeftijdsbevangen man. In levendige colors. Toe aan een heel ander nieuw wereldbeeld wat in onze stad als fixaties met elkaar verbinden. Yeah. Het is vandaag de trotsdag. Wij zijn trots en vrolijk. Vrolijk trots, Thomas. Trots de parade. Voor Amsterdam en de wereld. Trots, trots, trots. Respect voor de vrijheid. Respect voor homo sapiens. Achter bij de noodzakelijk abstract platonistisch van de wijn. Noodzakelijk is om niet kwijt te raken en proberen spoedig planeten, toch de planeet Earth, lekker netjes te bewaren. Zonder, met teleurstellingen, hoe dan ook en wat dan ook. Mag niet zo. Don't look over your shoulder when I Nee. I look more over my shoulder when I use my bike. I found my freedom on my blue Sparta. Ja, hoe kan dat? Wie heeft dan die leger betaald? Van het Romeinse leger betaald? Dat kan die Grieken wat verslaan. Wie heeft dat betaald? Wie? In de munt mee zelf zilver in de munt begonnen te doen. Ken Archimedes, toch? Archimedes, zeker niet. Voor het scheikunde los van evolutionair, darwinistisch, renaissanceïsme in de westerse cultuur in Europa verdrijven. Behalve die activiteit is er alleen maar een soort bad Mexico,
Dat is wel mooie lessen, toch? Prachtige lessen. Schrijven maakt het vanzelf ook ontzettend een lange zin met veel werk. Dan zegt hij, als het goed voor mij is, wel kloppen. Twee, niet kloppen, is het middel in het potje. Weet je wel. Van zomaar. En dat is potjes dat zijn beschrijven. Gewoon door dat die meneer die je dat betaalt, die moet wel connecties in Zwitserse Emmentaler bank hebben of niet, toch? Dat kost wel wat, toch? Kost wel wat doekels, toch? Voor zo'n leger betalen, toch? Elke dag broodje gezond, come on, man. Maar wie was dat dan precies? Grote rijken zoals van Koek. Was dat Genghis die alles kan niet? Die Genghis die alles kan niet, was niet dat? Het goud van de eerste farao's is echt van de rechtswegen van de farao's. Het goud vindt het wel van zomaar zo. Je mag blij zijn dat de farao's ervan heeft. Nee, geen vieze woorden hier. Geen vieze woorden. Geen vieze onderwerpen hier. We gaan wel over romantische... goede oude tijd dat ik dit studeerde. Vertel eens. Als je met 1 kilo goud naar de Nederlandse bank ging, dus daar een muntje van sloegen, tegen 0,01954% kosten. Wow. Dat bestaat al dan niet zoveel goud. Gouden betekenis. Juist door de oorlog. Ik ga een keer investeren in oude item detector, weet je wel? Die geigerteller om gouden monsters te zoeken op de straat. Hij zegt het niet, hè. Hij zegt niet, hij zou er niet. Of stuk of 10, denk ik zeker. Dan ga je weer tot 10 door. Dan ga je tot 10 door. Sweet 15. Ja, disco. Onderscheid een pulsdag en een thuis van een welke zomaar in bewustzijn dat is geen dicht, dat is niet ja, heb je nog puls? Weet je nog? Die criminator, hoe zeg je? Corsi, die criminator. De zwarte mens heeft meer zon nodig, omdat hij veel pigment houdt de zon meer tegen. Wat ben je belezen? Er komt wel zwaar. Bedrijven van het bewustzijn is een echt semiotische zin krijgen. Zinnen krijgt het vast als evenbeeld van zichzelf heeft sterk. En deze zin heb je weer niet opgeschreven. Zo'n onbegrijpelijk in de basis van alle rechten. Ja, maar het filosofie. Maar is wel opgeschreven. Is wel opgeschreven. Dat is support. Dat is support. Niet recht zijn, maar waar is het recht? Hoewel is die zin altijd recht te zijn. Recht kan onrecht zijn, maar het is alleen maar recht omdat de zin is. Hoe heb ik het tegenover? Er wordt steeds apart hier And boys, I'm in dance area. Wacht maar tot mijn druk terug. Dan ga ik terug naar de volgende maand. Voorlopig heb ik geen gegeven. Dat kan door. Als je wilt, hebben we het daar moeten rijden. Die zijn op de algemeen. Dat is een zou kunnen proeven op de uitnodiging bedenken dat
ademen van een fysiotherapeut. Dus jij kunt altijd een seconde langer. Dat is rustiger. Dus de adem niet voor zich. 1 seconde. Misschien nog een seconde langer. Joker is nee, nog een seconde. Heel groot. Maar dat is dat is ruimte als je goed gaat denken. Oh. Wat zeg je? Wat zeg je? Even precies zijn in lekker lang. Belang? Zeg je dat? Nou, heb ik gelijk. Heb ik veel gelijk. De vorige deur naar Nederland. Voordeur, toch? Ja. Ze zijn slim, jongens. Dat is slim. Als je niet tasneurotisch elk subsysteem vergt een betuiging van een hoger systeem. Super. Heb ik een beetje extra mentaal in elkaar steken. Praktisch IQ-boek wil ik ook graag zien. Slim leven. Voordat we de beleidingszin 100% best opgelichten. Maar je moet ook niet gaan doordenken wat je moet in dit kaartje worden. Zoals je gaat doen als je goed Maar over een parallele psychokosmos gaan we vandaag niet hebben. Dat is een beetje correct. Ja. Kan ik dat in Engels uitleggen? Kroog? Please. Yes. Yes. As you should be higher than the salamander. Security, sensing. If you teach the horse too much, the salamander will rise. Yeah. What if your story is suddenly, which you didn't speak of freedom? Sutherland. Yes, it is suddenly. But if you care him too much, care Southern Light. Net als een olieband. Net als een olieband. En vergeet het niet. Brotherhood of man is the future Of the future. all men on earth. Together. Hey boys, meneer Mandarij, ik ben in de dance area. Ik ben zo terug. Repetition. Why? I want to believe. We were all. Foto typisch. Proto plundering.